Dit is Nyunsu Fusranang. Eervolle staatscrematie voor gewezen president Chan Santokhi te uitkijk. Robbie Makka stelt voor om Standbeeld en Lelydorp te vernoemen naar Chandri Kapersat Santokhi. 4 jaar cel geëist tegen FAI-topman Ramlakhan, systeem gemanipuleerd en controle buitenspel gezet. Ahilia Welles, nieuwe consul-generaal van Suriname in Belém, Brazilië. Nabestaanden van de slachtoffers van de 8 decembermoorden hebben een kort geding aangespannen tegen de staat Suriname dat op 14 april 2026 dient. Melvin Pinas benoemd tot nieuwe korpschef van KPS, maar de Surinaamse politiebond, SPB, zegt niet te zijn betrokken bij de benoeming van de nieuwe korpschef van het Korps Politie Suriname, KPS. Staatsoliemaatschappij Suriname NV start een 3-jarig capaciteitsversterkingsprogramma voor de Belastingdienst en de douane. Parlement houdt rouwvergadering voor oud-president Santokhi. Minister Marinus B. wil ambtenarenapparaat opschonen. Wie niet werkt, wordt geschrapt. Milieuactivist Goed Schalk heeft een beloning van $1000 uitgeloofd voor tip over ontbossing door Mennonieten in Suriname. Er moeten concrete aanwijzingen zijn, zoals foto's met GPS-coördinaten, waarmee de locaties kunnen worden vastgesteld. Volgens hem is dat nodig om gericht op te kunnen treden. Op vrijdag 10 april 2026 heeft de president van Suriname, doctorandus J. Simons, samen met andere hoogwaardigheidsbekleders de benoeming van Melvin Pinas tot hoofdcommissaris van politie en korpschef op de politieacademie gedaan. Hij is de 51ste korpschef van het Korps Politie Suriname, KPS. Na toespraken waren er een parade en een défilé, gevolgd door een informele afsluiting met hapjes en drankjes. De Surinaamse politiebond, SPB, zegt niet betrokken te zijn bij de benoeming van de nieuwe korpschef van het Korps Politie Suriname, KPS, wat afwijkt van de gebruikelijke werkwijze. Bondsvoorzitter Revelino Eijk benadrukt dat de bond in het verleden wel werd geraadpleegd. Hij maakt duidelijk dat als er problemen ontstaan, de bond daar niet verantwoordelijk voor is. Minister Harish Monorat zegt dat hij niet op de hoogte was van deze werkwijze en dat de benoeming volgens de wet is verlopen. President Jennifer Siemens heeft de nieuwe korpschef geïnstalleerd, maar de discussie over de betrokkenheid van de politiebond blijft bestaan. Betalingsachterstanden aan particuliere bushouders en het Nationaal Vervoerbedrijf, NVB, zijn grotendeels opgelost. Directeur Vincent Fernandes meldt dat de achterstanden bij de particuliere lijnbushoudersorganisatie PLO vrijwel zijn weggewerkt. Subsidies voor tariefcompensatie over oktober 2025 tot en met februari 2026 zijn inmiddels uitbetaald, met de laatste betaling op 10 april. Ook het NVB heeft vooruitgang geboekt met betalingen voor verschillende kwartaalsubsidies. Het ministerie waardeert de samenwerking en benadrukt het belang van tijdige verantwoording. Bovendien wordt gewerkt aan modernisering van het openbaar vervoer, inclusief GPS-systemen voor bussen en een digitale betaalkaart. 3 jonge kinderen van 1, 2 en 4 jaar zijn levenloos binnengebracht bij de spoedeisende hulp van het academisch ziekenhuis Paramaribo. Ze vertoonden eerder ziekteverschijnselen die leken op waterpokken en kregen behandeling van een huisarts, inclusief medicatie en huismiddeltjes. Hun situatie verslechterde plotseling en ze werden overleden verklaard. De lichamen zijn voor obductie in beslag genomen en het onderzoek gaat door. Illegale ontbossing door Mennonieten in Suriname neemt toe, aldus milieuactivist John Goodschalk. Er worden geen verplichte milieueffectanalyses uitgevoerd, hoewel dit sinds 2020 vereist is. Hij roept de samenleving op om informatie te delen over deze activiteiten, met een beloning van $1000 voor concrete aanwijzingen. De behandeling van 4 wetsvoorstellen over de rechterlijke macht is donderdag niet doorgegaan in de Nationale Assemblée vanwege gebrek aan quorum. Slechts 21 van de 34 coalitieleden waren aanwezig. De vergadering werd om 16:30 afgebroken. Er is nog overleg gaande over de wetsvoorstellen en de vergadering is verdaagd.
Fractieleider Rabin Parmesar meldde dat enkele leden in het buitenland zijn en dat de VHP bezwaren heeft tegen delen van de voorstellen. Verdere gesprekken over aanpassingen zijn gepland. Minister Marinus B. van Binnenlandse Zaken stelt dat ambtenaren hun taken serieus moeten nemen. Hij wil het ambtenarenapparaat hervormen met strikte registratie, de mogelijkheid van flexibel werken en het schrappen van niet-presterende ambtenaren. De focus ligt op efficiëntie, innovatie en betere prestaties, met voorstellen zoals verschuiving van werktijden en werken in shifts. De hervorming werd onderstreept tijdens een ceremonie waarin meer dan 750 ambtenaren hun ambtseed aflegden. Wat volgens de minister een wettelijke verplichting is en niet slechts een formaliteit. De directeur heeft bijvoorbeeld aangegeven van, we willen kijken naar die formulering. Inderdaad, we denken na om die verbetering te brengen. Directeur, eerstvolgende directiemeeting wil ik ook op agenda onze werktijd. Die 7-3. Is het nog iets van deze tijd? Want ik weet, die vrouwen hebben vaak problemen ermee. Want ze moeten vaak hun kinderen eerst op school afzetten. Maar ze kunnen die kinderen niet 6 uur daar achterlaten. En ze halen die 7 uur niet. Dus moeten we niet kijken, als het kan, voor mij part 8-4, maar als het niet kan, flexibele tijd van je kan 7-3, maar als je geen 7-3 kan halen, kan je wel 8-4 op basis van jouw programmering. Dus, dames en heren, we blijven nadenken. Zeer recent, en luister naar deze nog. Zeer recent heb ik gezegd in mijn vriendenkring, weet je, vroeger werkten ambtenaren 6 dagen in een week. Moeten we niet teruggaan naar die tijd? Maar ik zeg misschien wel, en ik ga je vertellen waarom. We hebben op dit moment 51.000 zoveel ambtenaren. Maar hoeveel werken in werkelijkheid? Omdat er vaak niet genoeg plekken zijn. Dus misschien moeten we gaan naar een groep A en een groep B, waar groep A 3 dagen per week werkt en groep B 3 dagen. Want wat ik niet wil, dat wij mensen betalen die thuis blijven. En jij en ik, we zijn 5 dagen per week op kantoor. Wij moeten alleen het werk doen en anderen zijn thuis. Dus dan zeg ik, oké, 51.000, we gaan iedereen inzetten. Dan maken we het in groep A en groep B, waar groep A 3 dagen per week werkt en groep B 3. Dan werken we van maandag tot en met zaterdag. Maar dat zijn allemaal ideeën bij Binnenlandse Zaken om die transformatie te doen. En we vragen u, want verandering brengt soms onzekerheid. Maar laten we dynamiek erin brengen. Laten we nieuwe dingen doen. De overheid verlangt inzet, transparantie en resultaat van de ambtenaren, terwijl de hervormingen worden voortgezet. Tijdens een openbare rouwvergadering van de Nationale Assemblée op vrijdag 10 april werd stilgestaan bij het leven van Chandrika Persat Santokhi, 67, voormalig president van Suriname. Fractieleiders, DNA-voorzitter Ashwin Adhin en president Jennifer Simons hebben hun condolences aan zijn familie betuigd. Santokhi overleed op maandag 30 maart en werd op dinsdag 7 april gecremeerd.
Simon sprak over het onverwachte karakter van zijn overlijden en reflecteerde op hun samenwerking. Ze benadrukte het belang van verder gaan, ondanks het verlies, en vroeg iedereen Santokhi in gedachten te houden. Een politieman is donderdagavond om het leven gekomen tijdens een gewapende roofoverval bij een supermarkt in het Lawa-gebied. De overvaller zou een groep van meer dan 20 Braziliaanse criminelen zijn. De agent, VN, werd in zijn buik geschoten en overleed ter plekke. De daders maakten geld, goederen en goud buit. De politie in het oosten van Suriname onderzoekt de zaak. De Surinaamse kustlijn verandert door de komst van grote boorplatformen en Staatsoliemaatschappij Suriname NV start een 3-jarig capaciteitsversterkingsprogramma voor de Belastingdienst en de douane. Op 10 april 2025 is de koers voor dit initiatief officieel vastgesteld. Het doel is om de Surinaamse staat te helpen belastingopbrengsten uit de offshore-industrie effectief op te eisen en beheren. Staatsolie investeert in training van belastinginspecteurs en douaneambtenaren, wat verder gaat dan traditionele hulp. Het programma legt de nadruk op praktische vaardigheden en kennisuitwisseling en versterkt zo de publieke sector voor duurzame groei in Suriname. De recente wijzigingen in de vluchtschema's van Suriname Airways voor 10 tot 12 april 2026 wijzen op een ernstige tekortkoming in de luchtvaartveiligheid van Suriname. De Nationale Luchtvaartmaatschappij moet vluchten naar verschillende bestemmingen aanpassen door een tekort aan personeel op de Johan Adolf Pengel luchthaven. Slechts 20 van de 80 benodigde luchtverkeersleiders zijn beschikbaar, wat leidt tot een structurele crisis in de sector die de economische groei vertraagt. De overheid moet niet alleen vacatures invullen, maar ook de arbeidsomstandigheden verbeteren. Daarnaast is de staat van de technische apparatuur cruciaal voor de luchtvaartveiligheid. De deadline van oktober 2026 moet zorgen voor een integrale herstart van de luchtvaartautoriteit. Het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening, OWRO, richt zich op het oplossen van wateroverlast door vele regenbuien en het verbeteren van hoofdwegen. Minister Stephen Tsang meldde dat de problemen landelijk zijn en prioriteiten snel worden aangepakt. De klacht over de weg naar Jaaglust heeft voorlopig geen prioriteit. De aanpak zal volgens een planning gebeuren. Voor de weg naar Nickerie is circa 20 miljoen Amerikaanse dollar nodig, dat momenteel niet beschikbaar is. Daarnaast is er een wet ruimtelijke ordening voorbereid om gericht beleid te voeren. Het tekort aan parkeermogelijkheden in de binnenstad, vooral rond de waterkant, krijgt ook aandacht. De ministers David Adhiamofo en Patrick Brunings hebben op 8 april gesproken met de Nationale Milieuautoriteit over de regulering van de chemische stof Jinchan in de goudmijnbouw. Jinchan wordt gebruikt om goud uit erts te halen, maar ongereguleerd gebruik brengt grote risico's voor mens en milieu met zich mee, vooral bij combinatie met kwik. Er is onvoldoende kennis onder gebruikers over de gevaren, wat leidt tot onzorgvuldig gebruik. Er is zorg over water- en bodemvervuiling en gezondheidsrisico's. De regelgeving zal strenger worden, met betere monitoring en bewustwordingscampagnes. Samenwerking tussen overheidsinstanties is essentieel om de risico's te beheersen. Nabestaanden van de slachtoffers van de 8 decembermoorden hebben een kort geding aangespannen tegen de staat Suriname, dat op 14 april dient. Ze eisen eerherstel, excuses en schadevergoeding. Ze vorderen €500.000 materiële schade en €750.000 immateriële schade per familie, met een totaal van €18,75 miljoen. Daarnaast vragen ze een dwangsom van $500.000 per dag per familie en $250.000 aan proces- en advocaatkosten. De rechter wordt gevraagd om de schade vast te stellen of een rechtvaardige beslissing te nemen.
Agilia Welles is benoemd tot de nieuwe consul-generaal van Suriname in Belém, Brazilië. Ze zal het Surinaamse consulaat leiden dat belangrijk is voor de betrekkingen tussen Suriname en Brazilië. Welles is voorgedragen door de NDP en stond als nummer 32 op de kandidatenlijst voor de verkiezingen van 2025, waar ze 24 stemmen behaalde. Op 9 april ontving minister Melvin Bouva haar voor instructies voor haar vertrek. Van 26 maart tot 8 april had de minister gesprekken met andere nieuw benoemde ambassadeurs voor hun richtlijnen en ondersteuning. De overheid heeft een groot personeelstekort dat in de honderden loopt. Minister Mike Noor Salim van Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVV, zegt dat zijn ministerie dringend personeel nodig heeft, maar alleen intern zoekt vanwege de personeelstop. Medewerkers verlaten de dienst en anderen worden bevorderd, wat nieuwe vacatures creëert. Binnen LVV zijn tientallen functies open, vooral voor 25 keurmeesters voor vleescontroles. De druk op landbouwvoorlichters in de districten is ook groot. De personeelstop maakt het invullen van vacatures lastig. De strafzaak tegen Nitesh Ramlakhan, voormalig directeur bij FAI, heeft een ernstige wending genomen. Het Openbaar Ministerie eiste 4 jaar gevangenisstraf voor verduistering, fraude en valsheid in geschriften. Ramlakhan zou misbruik hebben gemaakt van zijn machtspositie en valse documenten hebben aangemaakt om claims te ondersteunen. Bij een claim voor beschadigde bakovens gaf hij zichzelf goedkeuring. FAI heeft hierdoor schade geleden en het vertrouwen in Ramlakhan is geschonden. De situatie bij FAI is al zorgwekkend door financiële problemen en onduidelijkheden rond beloningsstructuren. De verdediging kan binnenkort reageren met een pleidooi op 7 mei. Een 68-jarige man, RC, is aangehouden door de politie op leiding 8A na beschuldigingen van het ontvoeren van 2 minderjarige meisjes. De verdachte zou op een dag een 5-jarig meisje in zijn auto hebben gelokt, maar haar neefje vond haar weer in een supermarkt en bracht haar thuis. Later die avond meldde een buurman zich bij de politie nadat hij had gezien dat de man opnieuw een meisje probeerde mee te nemen. De buurman hielp het meisje veilig terug naar haar ouders. De 68-jarige verdachte Richenel C. werd vorige week in Suriname opgepakt. Hij had eerder in de VS 25 jaar gevangenisstraf gekregen voor de verkrachting van een 12-jarig meisje in 1995. De fiscaal-jurist Robbie Makka stelde voor om de naam van de overleden ex-president Chandrika Persat Santokhi te vereeuwigen door belangrijke plaatsen naar hem te vernoemen, zoals Lelydorp in het district Wanica. Naast het vernoemen van een straat pleitte Makka voor het oprichten van een standbeeld, het houden van een Bromki Diari-dag, het toekennen van een eredoctoraat en het benoemen van een politiegebouw naar Santokhi. Makka benadrukte dat Santokhi veel heeft bereikt, zoals de invoering van het landelijk evenredigheidsstelsel en diverse belastinghervormingen. Hij werd ook geprezen om de hoge stemmenaantallen die hij heeft behaald. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme heeft de luchtvaartsector aangespoord om samen te werken met Anjulio Wolf, de nieuwe directeur van de Civil Aviation Safety Authority Suriname, CASAS. Dit is cruciaal omdat Suriname te maken heeft met een EU-ban en werkt aan herstel van vertrouwen en veiligheid in de sector. Landveld benadrukte de noodzaak van discipline en samenwerking. Maar er is ook nog de schaduw die over Anjulio Wolf zijn recente verleden hangt. Als general manager bij Vortex Aviation zat Wolf op een sleutelpositie toen de eigenaar opnieuw werd opgepakt in één drugszaak. Dat roept serieuze vragen op over zijn beoordelingsvermogen en de kringen waarin hij zich begeeft. Dus ik heb een brief onderweg naar de bond voor een ontmoeting. Ze hebben ook in de pers aangegeven dat ze een gesprek hebben aangevraagd. Maar de bond, de samenleving en ieder moet zich kunnen plaatsen in de schoenen van mij en van de regering. We weten dat we een heel ernstige situatie hebben in de luchtvaartsector in Suriname. En dat betreft wat we populair noemen
de blacklisting door EU van door in Suriname gecertificeerde luchtvaartuigen. En die certificering vindt plaats door CASA's. We konden het ons dus niet veroorloven, na de brief van meneer De Sousa, dat hij per 1 april zou aftreden, dat we zouden gaan wachten met het vinden van een directeur voor CASA's, dat een negatief punt zou bijdragen aan hoe de EU kijkt naar de luchtvaartveiligheid in Suriname. We hebben gekeken en we hebben gezien dat meneer Wolff daar directeur was. Zijn opleiding en ervaring is geschikt voor de functie. Overigens is hij dit jaar, heeft hij nog een studie afgerond op mastersniveau. Ook met betrekking tot luchtvaartveiligheidsbeleid. De heer Wolff was vanaf het aantreden van deze regering ook lid van de presidentiële commissie luchtvaart. Dus hij is op de hoogte van alle discussies die we hebben gevoerd daar en alle voorgestelde aanbevelingen. Dus voor ons is hij dus de geschikte kandidaat om daar over te nemen, des te meer hij ervaring heeft. En de bond weet het ook, maar ik wil niet in details treden over zeg maar, het ontslag dat de heer Wolff is aangezegd bij de vorige regering. En dat heeft hij aangevochten, juridisch. Dus dat was een persoonlijke situatie, omdat hij vond dat hij onterecht ontslagen is. En ieder heeft dat recht om dat te doen. Dus dat hebben ze in die brief aangehaald, maar wij gaan daar niet tussenin zitten. Overigens wil ik niet te veel details prijsgeven, maar de president heeft het wel met de heer Wolff ook besproken. Nu zijn situatie veranderd is, want hij is nu de directeur bij CASA's. Dus we hebben de bond gehoord, maar het beleid moest een besluit nemen. En we konden niet wachten om een goede kandidaat te vinden, terwijl één daar beschikbaar was die direct op die positie kan gaan zitten en vanaf dag 1 precies weet wat moet gaan gebeuren. Dus nogmaals, en ik heb bij de introductie van de heer Wolff bij CASA's aan ieder medegedeeld dat wanneer het gaat om primaire en secundaire arbeidsvoorwaarden van de medewerkers van CASA's, dat ze mogen weten dat ze met de minister een vriend hebben, een medestander hebben. Want ze mogen niet onthouden worden wat hen rechtens toekomt. Ja, maar het beleid moest hier optreden en zijn verantwoordelijkheid nemen. Landveld benadrukte het belang om internationale problemen te voorkomen door de blacklisting van Suriname door Europa. Wolff had eerder een rechtszaak over zijn ontslag gewonnen. De minister steunt de bond bij de arbeidsvoorwaarden en is bezig met het upgraden van de CASA's, inclusief het trainen van personeel en het aannemen van meer inspecteurs. De politie in Suriname ontving een melding van een helikopter die een noodlanding maakte in het Manjadam-gebied. De helikopter kwam in een weiland bij een zwampgebied terecht. Er is momenteel geen informatie over inzittenden of de oorzaak van de noodlanding. De politie van Domburg onderzoekt de zaak. Minister David Abiamovo van Natuurlijke Hulpbronnen ontkent onrust binnen NV Energiebedrijven Suriname, NVEBS, door het gedrag van directeur Leo Brunswijk. Hij stelt dat er volgens hem rust heerst, ondanks dat er altijd enige onenigheid bestaat. Abiamovo benadrukt dat hij zich enkel richt op het waarborgen van de elektriciteitsvoorziening in Suriname. Ik focus me ten aanzien van EBS, focus ik me op één ding. En dat is garanderen dat het licht niet uitgaat thuis bij u en in de bedrijven. Ja, dat alle Surinamers toegang hebben tot eenmaal 24 uur elektriciteit. En ik heb geen tijd voor kissen, dat soort dingen. Nogmaals,
Ik focus me op het grotere plaatje. Ik weet dat we een enorme uitdaging hebben om die stroomvoorziening te kunnen garanderen. Als we kijken naar de groei die zich heeft ingezet de laatste jaren in Suriname, dan kunnen we binnen niet al te lange tijd te maken hebben met tekorten. En mijn focus is nu om te investeren in de vergroting van de capaciteit, zodat dat we dat kunnen vermijden, dat we te maken hebben met tekorten. En ja, er zijn uitdagingen op het gebied van de distributie. Maar eerder voor uw microfoon had ik ook aangegeven dat we allemaal een verantwoordelijkheid hebben. Ik heb de cijfers hier bekendgemaakt met meer dan 30 gemiddeld massa-aanrijdingen. En het zorgt, als het gaat om een laagspanningsmast, dan is het alleen een klein gebied. Maar als het even gaat om een hoogspanningsvoorziening, dan is er een heel gebied van stroom verstoken. De voorziening moet betrouwbaar zijn, maar nogmaals, indien er sprake is van een vermoeden van dat apparaten stuk gaan vanwege stroomschommeling is, denk ik dat het aangegeven moet worden. En er is een goed systeem in werking binnen het bedrijf om zulke klachten op te nemen en verder te onderzoeken. Ik heb dat succesvol kunnen doen voordat ik minister werd en ik weet dat tot nu toe dat systeem in werking is binnen het bedrijf. Alsjeblieft. Ongeveer een maand geleden ontstond spanning tussen de Raad van Commissarissen en Brunswijk, die hiervoor een schriftelijke reactie moest geven. Een persconferentie van Brunswijk werd afgezegd op verzoek van Hogerhand. Ashwin Adin, voorzitter van de Nationale Assemblée, sprak tijdens het afscheid van oud-president Shan Santokhi over nalatenschap en dienstbaarheid aan het land. Mevrouw de weduwe Melissa Santokhi Sinacheri. Kinderen, kleinkinderen en overige familie. Vandaag is dit huis van het volk wederom stil. De heer Chandrika Prasad Santokhi is ons voorgegaan. Die was van de politieke partij, dus vooruitstrevende hervormingspartij. Geboren 3 februari 1959, overleden 30 maart 2026. Gediend in de parlementaire zittingsperioden 30 juni 2010 tot en met 29 juni 2015, 30 juni 2015 tot en met 28 juni 2020, 29 juni 2020 tot en met 15 juli 2020 en 29 september 2025 tot 30 maart 2026. De Nationale Assemblée, waar normaal woorden worden gewogen, waar standpunten botsten en de heer Santokhi heeft zijn deel gehad, ook hier, en waar besluiten worden genomen, staat vandaag samen in een moment van bezinning. Want er zijn momenten waar de politiek moet buigen, zodat het mens zijn kan spreken. Het verlies van een persoon brengt ons altijd terug naar de kern van het bestaan. Niet de positie die iemand bekleedde, niet de macht die iemand droeg, maar de betekenis die iemand heeft gehad in het leven van anderen en in de ontwikkeling van ons land. Als voorzitter van de Nationale Assemblée spreek ik vandaag namens dit instituut. Een instituut waarin verschillen bestaan, waarin overtuigingen tegenover elkaar staan en wanneer en waarin het debat soms heel scherp kan zijn. Maar juist in dat verschil ligt de kracht van onze democratie. En juist in momenten als deze wordt duidelijk wat ons verbindt. Want boven alle verschillen uit blijft één werkelijkheid bestaan. Wij delen hetzelfde land, dezelfde toekomst en dezelfde verantwoordelijkheid.
Het leven van ieder mens vormt een hoofdstuk in de geschiedenis van een natie en ook de heer Chandrika Persat Santokhi heeft een onwisbaar hoofdstuk geschreven. Sommige hoofdstukken zijn rustig, andere zijn intens. Sommige worden gekenmerkt door strijd, andere door opbouw. Maar uiteindelijk dragen zij allemaal bij aan een groter verhaal van Suriname. En dat verhaal gaat door. Het vraagt ons dat we blijven bouwen, blijven dienen, blijven handelen in het belang van het geheel. Niet vanuit verdeeldheid, maar vanuit verantwoordelijkheid. Mogen dit moment ons eraan herinneren dat leiderschap niet alleen zichtbaar wordt in woorden, maar vooral in houding, in keuzes en in de bereidheid om boven onszelf uit te stijgen. Mogen Hij, die ons is komen te ontvallen, rust vinden. En mogen wij, die achterblijven, allen de kracht vinden om ons werk voort te zetten. Met waardigheid, met respect voor elkaar en met toewijding aan ons land en volk. Ik wens de familie, de nabestaanden en ieder die door dit verlies geraakt is, heel veel sterkte toe. Ik dank u. Hij benadrukte dat daden blijvend zijn, terwijl macht tijdelijk is. Adin onderstreepte dat politieke verschillen normaal zijn, maar dat het land altijd voorop moet staan. Hij riep op tot eenheid en verantwoordelijkheid voor de toekomst van Suriname en wenste Santokhi rust en betuigde zijn medeleven aan de familie. Orlando Olmberg, voorzitter van de Suriname Energy Chamber, SEC, zegt dat de private sector zich moet organiseren om optimaal te profiteren van de olie- en gasindustrie. Hij waarschuwt dat zonder samenwerking veel economische waarde verloren kan gaan voor Suriname. Olmberg legt uit dat de kwaliteit van Surinaamse ondernemers goed is, maar dat organisatie binnen de sector onvoldoende is om ontwikkelingen bij te houden. Projecten zoals blok 58 en blok 52 kunnen leiden tot economische groei, maar de kansen moeten wel benut worden voor alle ondernemers. Local content hoeft geen verplichting te zijn, maar vraagt om samenwerking en voorbereiding. Olmberg roept ondernemers op zich te organiseren en samen te werken voor de ontwikkeling van Suriname. De laatste saluutschoten voor gewezen president en VHP-voorzitter Chan Santokhi vonden plaats toen zijn stoffelijk overschot op 30 maart werd teruggegeven aan de natuur. Hij overleed op 67-jarige leeftijd, wat een grote impact had. Voor het eerst was er een staatscrematie te Uitkijk, een plek waar Santokhi jaren heeft gewerkt. Zijn kist, zichtbaar onder een glazen deksel, was bedekt met wit satijn en versierd met een Surinaamse vlag. Veel mensen betuigden hun respect en militaire eerbetoon volgde. De plechtigheden eindigden met de overhandiging van de vlag aan zijn weduwe Melissa.
Frank. Very good. Please attend. Wait. Over. Wait.